Cultuuragenda. Met Reinier Eggen. RTV Parkstad. Ja, stel jullie even kort voor, mannen, zou ik zeggen. Ja, ik ben Leo Wijnands van de Gebruikers Prasvrung. En de naam zegt al, Gebruikers Prasvrung, de jongens vanuit Gebroek, zijn artiesten uit Hoensbroek die zich samen hebben gepakt om voor het goede doel te gaan werken. We zijn ontstaan in 2018 door Chantal van Oppen, Dustin van der Laarschot en Jo Wijnands en Vrung. Dustin, ja. Dustin, ja. Niet onbekend uiteraard, nee. in een Gebroek, die jongen. We kwamen elkaar vaker tegen op de podiums en allemaal. Zeiden we met een gekke slag, zullen we een cd-presentatie gaan doen? Mm-hmm. Ja, dat was grandioos gelopen in 2018. Daar hadden we zoiets van, ja, dit moet je niet laten verlopen. Hier moeten we wat mee gaan doen. Mm-hmm. En elk jaar we gaan doen. En dan hadden we, ja, zo weer gezegd, zo gedaan. Volgend jaar weer erop, gaan we verder. Maar wat gaan we doen? Nou, dan kwamen we op goede doelen terecht. En het eerste wat we hadden gedaan, was voor de wensambulance. Hij gaat wel heel erg snel. Hè? Ik zou in eerste instantie eerst eens wat meer van je willen weten. Van mij, zeker. Ja, zeker. Wat heb jij met carnaval? Wat hast je met vastelavond? Wat heb je ermee? En dat je naar de hand nog iets voor dat goede doel gaat doen, daarvoor zijn jullie vandaag hier. Maar daar had ik meer over. Ja, goed, wie ben ik? Ja, wat doe ik? Ik doe zingen. Ben nou momenteel met mijn broer samen een duo. Dus Jo en Leo. We zijn... Jo en Leon. Jo en Leon, ja. Aan de plafond. Ja, precies. Hey, met een goede slager. Misschien zo volgend jaar dat we dat kunnen gaan gebruiken. Ja. Aan de plafond. Nee, maar ja goed, we zijn vanaf dit jaar begonnen als duo. Of eigenlijk vorig jaar gestart. Maar afgetrapt gedaan van Jo Wijnands en Vrung. 2 wouden niet meer verder gaan, dus daar zijn we mee gestopt. Mm-hmm. En dan zijn we dus als duo verder gegaan. En ja, dat bevalt ons goed, moet ik zeggen. Dus ja, we zitten gewoon in de carnavalswereldje met muzikaal gebeuren. Dus jarenlang heb ik in de carnavalsvereniging gezeten. Dus ja, dat... En trouwens, welke carnavalsvereniging? Carnavalsvereniging Margriet in Gebroek. Ja, alles komt uit Gebroek, hè. Ja, tuurlijk. Dus daarvoor komen we vandaan, ja. En Gebroek is gebroken en niet gebroken. Dat even gezegd hebbende, hè? Ja, precies. En niks met telen. Ja. Nee, precies dat. Ja, dat ook met de carnaval, inderdaad. Ja. We gaan eens even naar je buurman. Jos, stel je eens even kort voor. En wat heb jij iets met carnaval of niet? Dat is gevaarlijk, hè? Droom jij wel eens, hè? Dat is misschien een inkoppertje, hè? Ik droom iedere dag. Ja. Maar mijn naam is Jos Dams. Ik ben de oprichter en voorzitter van Stichting Dreams for You. En Stichting Dreams for You doet dromen vervullen voor terminaal zieke volwassenen. Met een beperkte levensverwachting. En die willen we nog mooie momenten laten bezorgen. En daar kan ik uren over vertellen. Maar daar komen we dadelijk nog wel even op, denk ik. Ik bedoel, we hebben daar de tijd voor. Ja. En we nemen dit ook poepje serieus. Ja, want daarvoor heb ik je uitgenodigd. Ja, zeker, wij ook. En carnaval. Ja, weet je... ik vind de carnavalsmuziek heel erg mooi, laat ik zo zeggen. De muziek wel, maar voor de rest niet. Dat is niet aan mij besteed. Ik vind het wel heel leuk om te zien. Ik vind het ook heel mooi dat mensen zich heel veel tijd en energie steken in het sminken en het verkleden en noem het allemaal maar op. Ja. Maar ik ben altijd blij als die 3 dagen voorbij zijn. Jos, voorzitter van Dreams for You. De historie, kun je er iets over vertellen? Ja, natuurlijk. Een van mijn beste vriend die werd ernstig ziek. En zijn droomwens was om nog een keer naar Euro Disney te gaan. Mm-hmm. En ik denk, weet je, ik ga het voor je regelen. Moet ik het zelf betalen? Maar ik ga het voor je regelen. En ik denk, ja, betalen kan altijd nog. Dus ik heb een aantal sponsoren bij elkaar gezocht. En toen zijn we naar Euro Disney geweest. Toen heette dat nog Euro Disney. Ja. En, in Parijs uiteraard. In Parijs, ja, inderdaad, in Parijs. En daar hebben we een aantal hele mooie dagen gehad. En hij heeft genoten. En toen zei hij op een gegeven moment tegen mij van, weet je Jos, ik heb er een paar dagen niet aan gedacht dat ik doodga en dat ik mijn vrouw en kinderen moet achterlaten. Mm-hmm. En dat gaf mij een heel bijzonder gevoel. En toen had ik tegen mijn vrouw gezegd van, weet je, ik moet hier wat mee. En zo is het eigenlijk een beetje ontstaan. Hebben mensen bij elkaar gezocht. En dan ga je regeltjes schrijven en doelstellingen schrijven. En voordat je het wist, hadden we de eerste jongeman bij Liverpool zitten. Ja, maar nou ga jij die stichting oprichten. Je moet een stichting oprichten, je moet naar een notaris. Hoe heb je dat aangepakt? Nou, je gaat informatie vragen bij mensen. Je verzamelt mensen om je heen.
En iets wat je zelf niet kan bedenken, daar moet je anderen voor vragen, zeg maar. Helemaal goed. En niet iedereen kan ook direct fietsen. Dus met vallen en opstaan hebben we een en ander op papier gezet. En toen bestond ChatGPT ook nog niet, want anders had je het daar allemaal kunnen zoeken. Nee, die bestond toen nog niet. En dat was een stuk makkelijker geweest trouwens. Ja, zeker. Ja, en maar in ieder geval, weet je, dan ga je welke doelstelling wil je meegeven, waar wil je het voor doen, hè? Want wij wilden het specifiek voor volwassenen doen, omdat er bestaan heel veel initiatieven voor kinderen. En weet je, er moet gewoon niks aan je kind komen. Maar dat kwam bij mijn kinderen iets te dichtbij, dus dat vond ik, dat paste niet op dat moment nog niet bij mij. En dus wij wilden wat voor volwassenen doen. En we waren de enige stichting die dat deed, of die dat doet voor volwassenen, op deze manier. Dus wij betrekken de omgeving bij het opzetten van een droom. Dus werkgever, familie, vrienden, daar proberen we zoveel mogelijk geld bij op te halen. Ja, daarnaast hebben we een algemene pot waar we dan tekorten bij storten. Dus als de opbrengst van het 20ste goed is, dan komt hij in die pot terecht. En dan kunnen we dromen vervullen. Ja. En dan kunnen we de funding aanvullen, daar waar we tekort op komen. Maar wij vinden het heel belangrijk om de maatschappij erbij te betrekken. Dus iedereen kan dan een bijdrage doen. En het blijkt gewoon dat mensen die ziek zijn, die voelen heel snel dat ze minder contact hebben met vrienden, familie. Ja, want familie, vrienden die voelen zich bezwaard om contact op te nemen. En wat is dan makkelijk? Als wij een mail sturen, de situatie is al erg genoeg. Dat als wij een mail sturen en zeggen van, joh, weet je, we gaan een droom vervullen voor jouw dierbare. Wat wil je doneren? Of wil je wat doneren? Dan kom je wel heel kort bij, hè? Dat is wel goed. Ja, dan kom je heel kort bij. Maar die synergie willen we ook brengen bij de mensen, zeg maar. En wij doen het voor hun. Hè? Die mensen nog een keer laten genieten. Nog even lachen. Nog een keer naar de zee, naar het water staren. Ja, het kan zo gek niet. Ja, ik kan honderden dromen opnoemen, maar we hebben er al heel veel vervuld. Ja, maar er zijn er gewoon heel veel. Ja, zijn er ook heel veel wat bijblijven. Kun je, om de kijker en luisteraar even een goed beeld te geven, zonder namen te noemen, kun je er 2 bijzondere uithalen? Of zeg je, nee, die waren voor mij allemaal bijzonder? Want dat geloof ik ook, hoor. Als je zegt, die zijn voor mij allemaal bijzonder, geloof ik het ook. Kijk, onze stichting kan niet bestaan zonder onze eigen vrijwilligers. In het begin hebben ik met mijn medebestuursleden een aantal dromen vervuld. Nou, als je stichting gaat groeien, dan wil je dat ook scherper neerzetten. De lijntjes goed uitzetten en zorgen dat alles helder blijft. Hè, dat er geen dubbele agenda's ontstaan. Hè. We hebben geen dubbele agenda's. Bij ons krijgt niemand een vergoeding. Wij doen het echt om de dromen te vervullen. Heel transparant zijn we. Maar er zijn gewoon een aantal dromen. Ja, mensen zijn verschillend. Je hebt mensen die ondanks dat ze ziek zijn, heel veel voor andere mensen terug willen doen. Hè, want die hebben zoiets van, maakt toch allemaal niks zo goed. Weet je? Ja. Het gaat niet om mij, weet je. Het gaat om... maar goed, dat is wel zo. We hadden een droom, die mevrouw die wilde naar het Nederlands elftal. Oh. Nou, dat is allemaal geregeld. Die moesten volgens mij vanavond spelen. Toch? Actueel nu trouwens, hè? Ja, en dus daar gingen we naartoe. En dat vrouwtje die werd opgehaald door een ambulance. En we werken wel eens samen met een ambulance stichting, zeg maar. Wenzulans? Niet Wenzulans. Wij werken dan tot nu toe samen met... Dat is net waar de droom valt. Ja, okay. Deze was in Brabant en die vrouwen... Dan hebben we Ambulancezorg Brabant gehad. Helder, en die werken dan ook... dus hun deden het vervoer en wij deden... Onze vrijwilligers deden de rest regelen. Maar die ambulanciers die kwamen binnen. En daar zei de vrouw van... moet ik een boterhamje metnemen? En moet ik een boterhammetje met jullie smeren? Maar onze vrijwilligers hadden geregeld dat die vrouw gewoon lekker ging dineren, lekker naar die wedstrijd ging. En diezelfde week hadden we nog een andere droom. Die vrouw wilde met haar gezin naar de Efteling. En dat is ook super mooi voor die vrouw. Maar zij wilde alles geregeld hebben. Dus ik wil dit en ik wil daar naar binnen, ik wil zo eten. En dat is prima, want het is haar droom. Ja, en zo zie je dat er heel veel verschillende mensen zijn. Eén vrouw die is doodziek, zeg maar. En
denkt nog een andere om broodjes te smeren voor onderweg. En die andere vrouw die denkt van... ja, weet je, eindelijk gaat mijn dromenvervulling. En, reken maar dat ik daarin kan. Ja, nou is dat. Dus, zeg maar. Ja. En, maar er zijn zoveel mooie dromen. We hebben een keer een droom gehad voor Celine Dion. En wat dan mooi is, dan zie je ook hoe artiesten reageren. We hadden van het management 11 minuten gekregen of zo. Maar hoe bedoel je 11 minuten? We mochten 11 minuten met onze dromer. Wij noemen onze, ik zeg even patiënten, dromers, zeg maar. Onze klanten, die noemen wij dromers. Ja. En dan hadden we 11 minuten gekregen om een meet and greet. Dus een bosje bloemen afgeven. Dat meen je niet? Ja, de thee kon er niet op, bij wijze van, want die was te warm. Maar ja, die laat ik staan als Celine Dion tegenover mij zit, hoor. Nou, dat klopt. Dat geloof ik ook. En in ieder geval, dat heeft die man ook toen gedaan. En uiteindelijk heeft zij 25 minuten met die man gesproken, geknuffeld. En dus die man, die ging met een tevreden gevoel naar huis. Ik heb trouwens een goede bekende van mij... die was helemaal adolaat van Nena. En die heeft het management toen... iemand anders heeft het management toen benaderd. En Nena stond daar helemaal open voor. Want ze kende haar. Zij zat op alle concerten van Nena, was zij erbij. En in die laatste weken staat ze met Nena op de foto. En dat is wel supermooi. Die hangt trouwens bij ons in de stamkroeg, hangt die foto op. Dus je ziet toch dat ook... want Nena is toch ook een wereldartiest in principe. Hè? Groot in Duitsland, maar dat die daar toch op de een of andere manier wel hard voor hebben. Ja, dat is wel mooi. Ja, dat is heel mooi. Zeker. En de meesten reageren ook altijd positief. Ik zeg altijd, wij hebben ook een droom als stichting zijnde. En dat is om zoveel mogelijk dromen te vervullen. Maar er zijn 2 dromen die wat ons nog niet gelukt zijn. En dat is een ontmoeting met Max Verstappen. Die hebben we wel eens gekregen. En dus logisch dat die jongen wordt afgeschermd. Maar ja, ik denk, soms moet je een beetje geluk hebben. Hè? En als hij niet in de buurt is, dan heb je sowieso pech. Hè? Ja, en met de paus. De paus is ons ook niet gelukt. Die droom hebben we... Ja, Max krijgen we regelmatig binnen. En zeker omdat nou de Formule 1 dichterbij komt. Hè? Francorchamps en Zandvoort. Ja. En daar kun je er ongetwijfeld op wachten dat we dat soort vragen krijgen. En dan bieden we ze wel een alternatief. Hè. We willen natuurlijk wel wat doen. Ja, maar de pauze wordt een beetje lastig, zeg maar. Dus dat zijn 2 dingen die wat mij een beetje kietelen, zeg maar, dat die nog niet zijn gelukt. Wow, kriebelt het bij dich. En dat is eigenlijk een beetje een bruggetje naar hetgene geworden bij de Leo Wijnands. Het is gewoon kriebelen, hè? Laten we maar zo zeggen. Voor Dreams for You. U had als Brugger Spassrung op een gegeven moment gemengd doorgaan met de Doer. Daar hebben we jullie al een beetje over gehoord. Daar hebben we net al een beetje over gehoord. We schakelen weer fijn naar het Nederlands. Jullie pakten dat op. Waarom en hoezo? En wanneer? Waarom? Ja, precies dat. Nou, laat ik eerst even zeggen, wie zijn de Breukers allemaal? Want ik hoorde het net al, de Willy en de Dien. Dat is ook een van onze jongens, is Willy van den Dien. Dat is Sam Vriesela, is een van ons. Roger Frans is een van ons. Alice Paletti en Jo en Leo. Nou, hoe komen we dan op Dreams for You? Dreams for You is zoals Jos net al eens vertellen, een organisatie die het moet hebben voor donaties. Dus die krijgen niks binnen. En ook die mensen die daar staan, doen alles gratis. Dat spreekt ons aan. Want ja, je kan wel overal iets gaan doen. Want wij gaan vragen als artiesten voor op te treden. Wij gaan sponsors gaan wij kijken. We hebben nou een hele mooie veiling die we dit keer hebben gekregen. Van, ook nog eens een keer spullen bij van Cesar Zuiderwijk hebben we gekregen. Die ben ik gaan ophalen. Ja, die zijn we gaan ophalen. Ondertekend is een geschilderde 2 trommelvellen. Een schilderij en gesigneerde trommelstokken. Dus zo leeft dat op een gegeven moment onder de mensen. En dan gaan we op een gegeven moment zitten kijken waarvoor gaan we. En ja, we zijn op hun terechtgekomen. Ik heb een gesprek gehad met Jos en erover. Maar je gaat me toch eens te snel. Hoe kwamen jullie bij Cesar Zuiderwijk? Leg dat eens even uit. Nou, mijn vrouw die stuurt, het is onze secretariaat, die stuurt brieven uit. En dus ook voor de sponsors. En ja, zij doet maar net alsof, doe maar wat. Krijgen we terug of niet terug, dan zien we wel. We hebben een gesigneerde LP van Lex Uiting gekregen. We hebben een LP gesigneerd van Janse Bagge. We hebben een boek gesigneerd van Ernst Jans van Doema. Dat zijn allemaal uitgekomen. En ze had ook dus een brief gestuurd naar C.S. Zuiderwijk. Ik had nooit gedacht dat we uiteraard dat wat van hun zouden horen. En op een gegeven moment kregen we daar een brief van terug, of een mail van terug van ja,
tuurlijk wil ik hier aan meedoen. Het had zich erin gelezen van waarover dat wij gingen doen. Ja, dat doet hij. Ja, precies. En ja, dat kwam dan uit, ik kom maar naar, of naar Den Haag, of wat was er nog eens? Den Haag. Barle-Nassau. Dus toen zei bij een gegeven moment, ja goed, we gaan naar Barle-Nassau. Ja, en in Den Haag heeft hij trouwens die drumschool liggen. Ja, precies. Ja, maar daar zat hij dan staan. Maar ja, echt een sympathieke man ook. Is, gegeven moment, want hij stond op een gegeven moment met die vel in de mond, dat weet ik veel. Ja. Want hij zegt, moet dan ook een foto maken natuurlijk om te laten zien dat het echt is. Ja, tuurlijk. Ja, dat. Maar zo krijgen wij dus de spullen. Dat is echt gigantisch, ook met de sponsors dit jaar. Maar ik denk ook, het heeft te maken, het had ik met Jos er net nog over. We zijn mensen geweest en die zeiden van, die hebben een wens bij hun ingevuld en voor hun vader en die is met hun gegaan. Ja, dus je krijgt meer spullen. Je merkt tegenwoordig ook, want wij zijn begonnen met de wensambulance. Daarna hebben we Toon Hermenshuis gedaan. Daarna Wensilans en nou dan stichting Dreams for You. Die merkt dat het ook meer begint te leven met datgene wat wij doen. Het wordt steeds groter, wordt het aangepakt ook. En je krijgt natuurlijk dit op dit, hè. Mond-op-mond reclame. En dat is de beste, mond-op-mond reclame is de beste reclame die je kunt hebben. En ik nu vast de loven aan de boom hangen. Heb ik carnaval aan de broek hangen? Ja. Leon, een beetje wel, hè? Min of meer. De grootste deel wat op 20 juni komen optreden, zijn wel carnavalistisch ingesteld, moet ik erbij zeggen. Maar dat komt, goed, wij zijn zelf dan ook een carnavalistische groep. Dan hebben we de lijntjes zijn korter, natuurlijk naar deze artiesten toe. En dan komen een groot aantal artiesten komen naar ons toe. Zoals Marleen Rutte komt dan. De Hering Wieseren, die komen optreden. Danny Pauwels komen optreden. Begint hij al over het programma, hè? Maar vertel maar rustig door. Want ik wilde net vragen, vertel iets over het programma. Nou, bij deze, Tim Harms komt dan ook. Ja, nog veel meer komen dan naar. En allemaal Prodeo? Alles Prodeo, want ja, het is allemaal voor het goede doel, hè. Ik heb dat ook ooit voor Kika gedaan. En ik moet zeggen, als je dan in je eigen netwerk gaat zitten en je zegt van, hé, luister, wij hebben een avond voor Kika. We hebben op een gegeven moment moeten zeggen, halt, stop, want de avond duurt maar tot maximaal 1 uur. Dus ja, zo is het ook gegaan bij ons. Ja. We hadden eigenlijk gevraagd aan Wildvlees, als ze wouden komen. Wildvlees. Ja, dus die hadden we gevraagd. Maar die jongens die wouden. Maar ja, je moet contact opnemen met nummer 1 artiesten. Ja. Nou goed, de vrouw, dat is bij Danny ook, hè? Ja, precies. De vrouw op een gegeven moment een paar keer overheen gemaild met nummer 1 artiesten. En dan zei je van, oké, Wildvlees kan komen. Maar wat ik ga doen is het volgende. Ik zet deze mail door naar de artiesten. Misschien komt nog meer. En op een gegeven moment, dus hadden we op een gegeven moment 10 artiesten. Hadden we zomaar naar binnen gekregen. Ja, dat is gewoon gigantisch. Als ze toevallig op die dag vrij zijn, en dat zit toch eigenlijk, hè, we zitten voor de zomer. Gelukkig net. De meesten die zijn al eigenlijk met vakantie bezig, of al met de nieuwe carnavalsslager direct na de zomer. Ja, daar zijn we allemaal mee bezig. Ja. Maar de meesten zijn dan toch net wel beschikbaar. En ja, fijn. Applausje aan die artiesten, dat die zich allemaal inderdaad... Heel mooi. En ook aan nummer 1 artiesten. Ja, zeer zeker. Dat is... Big Benny moet even gezegd worden. Ja, zeker. Nee, maar dat is ook gewoon zo. Ik bedoel, daar zijn we ook heel dankbaar voor. Nummer 1. Ja, absoluut. En elk jaar kiezen jullie dus een ander goed doel. En hoe zijn jullie bij Dream for You terechtgekomen? Heb je dat net al uitgelegd? Hoe jullie daar gekomen zijn? Dream for You hadden we al wat langer al in beeld. Maar dat had ik Jos, hoor je dat? Ja, dat je zat al langer in beeld. Die schrijf ik even op. Ja, nee, maar ik heb net ook Jos. Ja, goed, we gaan ook, als wij gaan beginnen aan een goede doel, dan gaan we van tevoren vergaderen, wat willen we? En hetzelfde is ook gebeurd met Toon Hermenshuis. Zo gaan met de Wensambulance en Wensilans. Daar gaan we in stemmen. Jos, even nog naar jou voor de beeldvorming. Hè? Ja. Je zegt stichting en bestuur en vrijwilligers. Uit hoeveel personen bestaat dat daar bij jullie? Nou, we hebben officieel een bestuur van 5. We hadden een bestuur van 6. Helaas kan niet, hè? 6 kan niet, hè? Moet altijd oneven zijn, hè? Nou, bij ons was 6 een geluksgetal. Alleen, helaas is een van onze bestuursleden komen te overlijden recent. Oh, excuus. En, dus we zijn met 5 man en we zijn met rond de 20, 25 vrijwilligers. Dan komen erbij en dan gaan er af. En we doen het door heel het land heen, hè? Dus dat is ook uniek. Het hele land? Ja, daar waar de aanmeldingen komen, zeg maar. Ja, oké. Maar dus Dreams for You is een stichting die door heel Nederland zit? Ja. En jij bent de afvaardiging Zuid-Limburg, zullen we maar zeggen? Ja, zoiets. Nee, er zijn, nou weet je, ik zeg altijd... wat ik altijd zeg, het is niet mijn stichting.
Weet je, ik mag dan wel de bedenker zijn en noem het allemaal maar op, maar het gaat niet om mij. Het gaat om mensen hun dromen te laten vervullen. En er zijn gewoon heel veel mensen die wat iets goeds willen doen in het leven van een ander. Dat is ook ons spreekwoord, zeg maar. Onze slogan, sorry. Ja. En zo komen die vrijwilligers bij ons. En dan zie je, die willen wat doen voor mensen. En dan komen ze bij ons terecht. En dat doen ze met heel veel plezier. En niet iedere droom is makkelijk. Hè, want er zijn natuurlijk ook mensen die wat of te ziek zijn. En dan krijg je weer een teleurstelling. Dus voor de vrijwilliger of de droomvervuller noemen wij ze, is dat natuurlijk ook heel erg zwaar. Dus we proberen ze daar ook in op te vangen, daar waar wij kunnen. Hè, daar waar, binnen onze mogelijkheden. En dat gaat eigenlijk wel goed. En we zijn altijd op zoek natuurlijk naar nieuwe vrijwilligers. Maar ook vooral naar dromen. Hè, mensen die wat hun laatste wens willen aanmelden. Daar zijn we altijd naar op zoek. Want, nou, ik wil even kort erop ingaan. Want mensen die met zo'n defibrillator werken, hè, dat zijn ook vrijwilligers. Hè, met zo'n hart, weet je wel. Hè. En die mensen hebben ook wel eens te maken met een teleurstelling. Hè, omdat het niet is gelukt om iemand te reanimeren. Ja. Maar dit lukt dus altijd. Want die laatste wens, daar zorgen jullie voor dat die in vervulling gaat. Zo ver als mogelijk. Zo ver als mogelijk, ja, inderdaad. Binnen onze mogelijkheden. En we hebben in ons bijna 16-jarig bestaan, hebben we 2 keer meegemaakt tot een dromer voortijdig is komen te overlijden. En wat wij altijd zeggen, we halen dan centjes op. En wij zeggen, het zijn niet onze centjes, het zijn de centjes om die droom te vervullen. Nou, dan krijgen de mensen gewoon een mail van ons of een berichtje van ons. Ja, weet je, jouw dierbare is overleden, je hebt gedoneerd voor die droom. Ja, dat lukt niet meer. En dan willen we het geld teruggeven. 9 van de 10 zegt van, weet je, Jos of die zeggen, hou maar, het is goed geweest. Ja. Zou ik trouwens ook doen. Ik ook persoonlijk, maar gelukkig heb ik dat nog niet meegemaakt. Ja, nee, maar goed. Ik denk dat die mensen op dat moment met andere dingen bezig zijn dan het geld terug te krijgen. Dat is niet voor jou, hè? Nee, maar ik vind wel, dat siert natuurlijk wel onze stichting. Dat wij dat we geen dubbele bodem hebben, zeg maar. Ja. En het is niet ons geld, want dat is geld wat wij zijn ook altijd heel zorgvuldig met geld uitgeven, zeg maar. Ja, maar je hebt het in het begin al in het interview gezegd, transparant. Jullie zijn transparant. Dat proberen we wel, ja. Dat proberen jullie wel en daar twijfel ik niet aan. Zeker niet. Hey, Leo, nog even terug naar dat programma. Hadden we daar iedereen in genoemd of zijn we nog wat vergeten? En waar kunnen de mensen zich melden om op die avond naar binnen te kunnen? Want vol is vol, neem ik aan. Hè? Ja, vol is vol, uiteraard. Hoe loopt de kaartverkoop trouwens? Het gaat goed. Het gaat redelijk wel goed, ja, mag ik zeggen. Maar er zijn nog altijd polsbandjes te krijgen, uiteraard. Oh, zijn dat van die dingen? Nou, zoiets ongeveer, Jos. Maar ja, goed, Jos had hem toevallig eerste vandaag gekregen. Die zijn dus te krijgen bij mijzelf thuis op de Lichtenbergstraat 67 in Hoensbroek. En te krijgen bij ons stresscentrum op de Piers 12-lijn 38 in Hoensbroek. Dus daar wordt ook trouwens de avond gehouden, de 20e. Dus ja. Het geeft natuurlijk een heel mooi gevoel. Hè. Er zijn heel veel, iedereen in de buurt kent wel iemand die wat ernstig ziek is. En of wat overleden zijn, maar dan ben je te laat. Maar in ieder geval ernstig ziek zijn, weet je. En dat was dus ook bij ons. En weet je, meld zo iemand aan. Heeft hij nog een laatste ultieme droomwens? We hebben wel belevenissen, moet ik wel zeggen. Ja. Dankjewel voor de komst naar de studio. En ik sluit altijd af met de magische woorden. Hot die vrije en adieu. Adieu.